gaan smokkel, hoor jy? Moenie speel met die community nie. Julle tyd is op. One merchant, one gangster, one merchant, one gangster. Viva Brega! Ons mensen lieven vrees hier. Ons mensen lieven vrees hier. Ons lieven vrees hier. Alles kinders. Alles kinders. We will stop now from one of our main points. Going into that space, the police told us the march is done. Children came along and then they shouted, there's the gangsters. What are we supposed to do? Ik voel dat vandaag zijn maat is een stepping stone waar daar kan lucht komen voor onze gemeenschap. Because zoals ik gezegd heb, dat is een reflectie waar ons mensen gratvol is.